Goedemiddag. Frieske politie willen dat er gauw huddere acties komen voor een betere CAO. Zo is van de morgen op een ledengeerkomst in Drachten. Al de hele week is de politie aan het actievieren in het CAO-voorstel van minister Opstelten. Vooral met publieksvriendelijke acties, maar dat kan de komende weken wel resoors worden. Zo wordt hoe wagen minder politie in te zetten bij evenementen. Huddere acties dus, om de minister net om liek wil. Nou, helaas hebben we de afgelopen 10 jaar al vaak actie moeten voeren om fatsoenlijke arbeidsvoorwaarden te krijgen. En dat valt de mensen erg tegen. Want zij zeggen, wij zijn politie. Wij dienen de samenleving, wij doen het loyaal, met betrokkenheid, we zijn er altijd. Dan moet je ook niet hoeven knokken voor je arbeidsvoorwaarden. En zeker moet je dan niet op je bordje krijgen allerlei afbraakvoorstellen van Ivo Opstelten. De boen wacht je nou op een reactie van het ministerie. Wanneer die net gauw komt, zullen de acties hudder worden. Energie opwekken uit urine. Om die technologie wordt druk werken op het Wettertechnologisch Instituut Wetses in Ljouwert. Een van de onderzoekers kreeg het idee doet er werk aan energiewinning uit afvalwater. Maar een speciaal filter wordt urine schoonmaken en bacteriën wekken de stroom op. Als je dan een kantoorgebouw zou hebben, zou je met urine die verzameld wordt van de mensen die er werken, zou je bijvoorbeeld het kantoorgebouw kunnen verlichten. Bij Wetses denken ze de techniek door een peer hier op de markt te brengen. Bij een ongeluk in Menaam is een 18-jarige jongen uit French let slim verwonden rekken. De jongen voerde Riepster die koers stekken om naar een bushalte te gaan. Hij zegt net dat er een auto uit de richting van Dronriep kwam. De bestuurder daarvan kon net meer ontwijken. De traumahelikopter werd oproepen, maar die kon vanwege leeghangende bewolking net in Menaam landen. De jongen is met de ambulance naar het ziekenhuis in Grijns gebracht. Sloop van het vertuteerde huizen en het geervoegje van bestaande Lietzere huisjes hoe de leefbaarens in Fjouwerdwarpen in Dongeradiel te goede komen en krimpt zingen. Dat toch blikken uit onderzoek van de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed. Halvert, Metselwier, Ie en Peses Moddergat haar botlijst van krimp. De gemeente zal haar nog uitspreken over de uitkomsten van het rapport. Praktiekskwallen PTC Plus in Oensjerk wordt oernaam troch ondernemer Renze Koortstra. Hij wil van de melkveehouderij een coöperatie maken met aandeelhouders. PTC Plus maakt het een troststart in afslanke vorm. PTC Plus kundige jedroon dat ze ophouden zoen. De vraag naar trainingen wat minder en ik vanwege de crisis koert net meer uit. Maar een Lietse organisatie en toch meer te voldaan op de wensen van klanten, vooral uit de agrarische onderwijsraad, wordt een troststart maken. De grootste verhoring is dat de melkveehouderij van PTC Plus een coöperatie wordt. Er worden 100 aandelen ter beschikking gesteld van kopers. Daarvan zullen wij zelf ook een deel houden, want anders dan heb ik geen betrokkenheid meer. Ik heb dat dienen omdat ik wil dat het bedrijf een bredere basis krijgt dan een enkele ondernemer, zoals ik die ben. PTC Plus bloot een expertisecentrum voor veehouderij, met trainingen voor internationale cursisten. De verblijfsruimtes worden uitbestegen en opknapt. Het fietsen dan. Leo Westra kwam uit in het peloton over de finish in de klassieker Parijs-Nice. De inwenner van de 10 jaar bleef op het tweede plak staan in het algemeen klassement. En orensport, turnster Celine van Gerner van Turnskwalle het Jervin wil dat het turnboen haar ook nog een kansje houdt op kwalificatie voor de Olympische Spelen. De turnster Ruud Emmeloord had een nominatie voor Londen, maar kon nota geen vormbehoud tonen omdat ze lang blessure weer. Het turnboen had intussen Wyoming Mazela onwiest. Terug de winst van Jeffrey Wammes in het proces in het turnboen deze week zocht Van Gerner nou ik nieuwe mogelijkheden voor kwalificatie. Van Gerner traint op het Jervin bij de Frieske boenscoach Gerben Wiersma. Het waard al een besluit. Joen en vannacht werd meer bewolking en wat ruim. Het wordt lieken nog 6 graden. Morgen is er eerst nog een soort bewolking, maar in de rim van de dag komt er meer ruimte voor de zinnen. De temperaturen komen tussen de 10 en 12 graden te lezen bij een matige noordwestelijke wind. En dit weer het nijs in het kwad. Aanstom 6 uur ben we er weer, maar meer en oornijs. Nou dadelijk Roelof Lausma, maar niet op vreed.